Alleen die had toen een oerstap maken naar een oorclub in Friesland. Ja, was er nog wat leefzezen, Tjen Henk? Nee, nou, buitenkantje. Maar goed, hij is weer gewoon onderslag bij de gemeente Heerenveen. Dat is wie niks van Cambuur, Lucas Bijker. Ja, natuurlijk. Lucas is van oorsprong een Cambuur, alleen die had toen een oerstap maken naar een oorclub in Friesland. Ja, dat lijkt gevoelig. Hoe heet de club? Ja, Heerenveen. Ja. Oh. En ja, dat is van alle kanten nou reden. Hè? Dus dat is, dus Lucas zijn eigen schuld. Ja, dus hij hem daar mooi in de vingers snijdt. Ja. Rolof is het er zichtbaar net maar eens. Nee, maar dit is dan net serieus, Henk. Ja, dit is wel serieus. Ja, de krijgt, Maar even, ik bedoel, Rolof ziek het nooit even. nee, ik ben echt verbijsterd. Dus Lucas komt net weer om wat hij bij Heerenveen speelt had? nou, Lucas hier van meer al eerder aan het teach in het spelen. Ja, hij blesseert West en het, ja, in Ierland. blesseert Hij en komt Ierland. uit Cyprus waar. Maar hij zegt wel fit uit. Ja, maar het is ook een fantastische jongen. En hoe hij bij ons dienen had weer natuurlijk hartstikke goed. Hè, maar dit is gewoon het besluit van de club.